Ik woon niet waar ik ben geboren. Leef altijd tussen wal en schip. Tussen het zuiden en het noorden. Daar zoek ik naar een evenwicht. Ik woon niet waar ik ben geboren. Er schuilt een vreemdeling in mij, die ergens thuis zou willen horen en soms zichzelf buitensluit. Mein Zuhause ist kein Ort. Mein Zuhause, das sind Menschen. عيونك وطني. زندگی من یک سفرنامه است. Mis brazos son tu casa. کوردستان سووریا ئازادی بۆ مرۆڤ ڕوومەتە لە هۆلەندا بە ئازادی دژی. Waarom bestaan grenzen? Україна, моє серце завжди з тобою. Doğduğum yerde yaşamıyorum. In de hele wereld zijn er zoveel misstanden. Er wordt roofbouw gepleegd om in onredelijke behoeftes te voorzien.